De zooloog en bacterioloog professor Dr. Günther Enderlein heeft een methode ontwikkeld om levend bloed te onderzoeken met de darkfield microscoop. Deze methode maakt het mogelijk de micro-organismen die in het bloed bestaan te observeren. Deze procedure laat precies de samenstelling van het bloed zien, vooral de conditie van de leukocyten, de erytrocyten, het plasma en de microben die erin aanwezig zijn. Het onderzoeken van levend bloed met de darkfield microscoop is zeer geschikt voor het stellen van een precieze en tijdige diagnose op basis van de veranderingen in het bloed die voorafgegaan zijn aan een ziekte. Met deze methode kan de ziekte in een vroeg stadium herkend worden en dienovereenkomstig worden behandeld. Met deze video willen we u laten zien wat het effect is van EMX op de structuur en functie van het bloed. Middels de darkfield-methode worden de bloedcellen zichtbaar gemaakt. Met de fase-contrasttechniek kunnen zelfs transparante structuren zoals schimmels aangetoond worden in het levende bloed. Als derde techniek zien we het gestolde bloed, waar we de vrije radicalen kunnen waarnemen. Allereerst ziet u hier het bloed van een vrouw die 2 jaar EM geproduceerde producten heeft gebruikt, in combinatie met een onderhoudsdosis EMX. Op deze foto zijn de erytrocyten geheel los van elkaar en heeft het bloed een open structuur. Het transport van zuurstof naar de orgaancellen is onbelemmerd. Afvalstoffen uit de organen worden direct afgevoerd. Er is geen verstopping. Het bloed kan vrij stromen. Het hart hoeft geen grote druk te produceren om alle delen van het lichaam te bereiken. Zuurstof, voedingsstoffen, hormonen, vitamine en mineralen bereiken snel hun doel, de organen. Een compensatoire hoge bloeddruk blijft uit. Zo hoort het bloed eruit te zien. De patiënten die hier komen hebben klachten die niet verholpen kunnen worden door de reguliere geneeskunde. Door eenvoudige basisregels voor gezondheid toe te passen, verdwijnen in een hoop gevallen al heel veel problemen. Aangezien de moderne mens in het algemeen te veel proteïne, vetten en koolhydraten eet en dood voedsel zoals geraffineerde suiker, ontstaan veel ballaststoffen. Naarmate men ouder wordt, neemt de enzymatische verwerking af, waardoor de behoefte aan goed voedsel juist toeneemt. In Holland loopt eigenlijk niemand meer rond met schoon bloed, zoals we zagen in het vorige beeld. Zou deze vrijwilliger een uitzondering zijn op de regel? We zullen het zien. Dit is dus het bloedbeeld van een 65-jarige man die zich vitaal voelt en weinig tot geen klachten heeft. Waar we al bang voor waren, komt uit. In deze darkfield-opname kleven de erytrocyten aan elkaar. De weg staat open voor het ontwikkelen van de gangbare ziektes zoals hartziekten, hoge bloeddruk, vaatziekten, diabetes, reuma en kanker, afhankelijk van de genetische aard. Je hoeft geen dokter te zijn om te zien dat dit een ongezonde situatie is. Toch functioneert deze man nog voor 100% goed en is gezond. Dit is dan ook een verraderlijke toestand. Het is dan ook niet verwonderlijk dat hartziekte in Holland nog steeds doodsoorzaak nummer 1 is. Bijna iedereen heeft een dergelijk bloedbeeld. De witte stipjes zijn voedselpartikels die vrij rondcirculeren. De citroenvormige erytrocyten wijzen op onvoldoende enzymatische omzetting van proteïne naar aminozuren. Het cholesterolkristal wijst op een stoornis in het vetmetabolisme. De leukocyt hier in beeld vertoont weinig activiteit. In de cel zelf is weinig beweging te zien. Dit duidt op een verminderde functie. Onder de fase-contrastmethode kijken we nu naar vervuilingen en micro-organismen. De witte bolletjes zijn candida-schimmels. Zwarte strepen duiden op vervuiling. Ontgiftigingsmechanismen van de leukocyten hebben een achterstand bij het opruimen. Hieronder in het beeld zien we lege cellen. Ze worden ghost cells genoemd. Ze zijn leeggevreten door parasieten. Er is sprake van een verhoogde afbraak van het bloed. Het beenmerg moet derhalve meer werk verzetten om de verhoogde afbraak te compenseren. De energie die daarvoor gebruikt moet worden ben je kwijt. Vermoeidheid kan het gevolg zijn.
In de gestolde bloeddruppel zien we vrije radicalen als witte vlekken. Hoe meer vrije radicalen aanwezig zijn, des te meer neigt het organisme naar degeneratieve processen. Het oppervlak bevat behoorlijk wat oxidatieve stoffen. Voor de tweede keer nemen we bloed af. De patiënt heeft 10 minuten geleden 40 milliliter EMX opgedronken en we zullen nu bekijken wat dit oplevert als we de Darkfield en fasecontrastmethode uitvoeren. Opnieuw zien we hier hetzelfde bloed. De erytrocyten zijn veel bewegelijker. De cellen stoten elkaar weer af omdat ze hun elektrische potentiaal hervonden hebben. Het bloed is open. Bij dit fasecontrastbeeld zijn de ruimtes tussen de cellen schoner. De candida-schimmels zijn verdwenen. Wat erg belangrijk is dat de leukocyt meer inwendige activiteit vertoont. Het is prachtig zoals hij zich nu beweegt. Conclusie: EMX verhoogt de bewegelijkheid en functie van zowel de erytrocyten en leukocyten. Wat we in dit stadium willen aantonen is het effect van EMX op de acupunctuurpunten. Op een gegeven ogenblik ziet u de meter naar 60 oplopen bij het meten van het acupunctuurpunt dat iets vertelt over de eiwitsynthese. Dan wordt EMX in de medicijnhouder gedaan die elektrisch verbonden is met de patiënt. Bij het opnieuw meten zien we de waarde van 60 naar 50 teruggaan. Dit is een verbetering van 10 punten. De interpretatie van de meetwaarde is als volgt. Omdat EMX het meetpunt eiwitsynthese verbetert, ondervindt de eiwitsynthese moeilijkheden van oxidatieve processen. Immers, EMX is sterk antioxidatief werkzaam. Dat wil zeggen dat het organisme meer moeite moet doen om alle functionele eiwitten te produceren dan in principe nodig zou moeten zijn. Ook deze energie ben je kwijt en komt de vitale kracht niet ten goede. Na 3 weken hebben we weer het bloed getest. Intussen heeft de patiënt die zonder symptomen is, toch maar zijn voedingspatroon radicaal veranderd. Geen alcohol, geen geraffineerde suikers meer, nog wel roken. EM-geproduceerde groenten en 2 keer daags 20 milliliter EMX. In de erytrocyten lijkt in eerste instantie meer beweging te komen, maar in andere gebieden lijkt het beeld verslechterd te zijn. Waarschijnlijk komt nu de ontgiftiging op gang, vanuit de orgaancellen naar bloed- en lymfestelsel. Pas als het lichaam geheel ontdaan is van toxische stoffen, zal het bloed in tweede instantie volgen. Waar we nu in deze fase benieuwd naar zijn, is de activiteit van de leukocyt. Met de fasecontrasttechniek kunnen we dat beter zien. Ja, hier hebben we een leukocyt helemaal linksonder in het beeld. De activiteit is groot. Hij kruipt nu langzamerhand het beeld uit. Dit geeft aan dat de schoonmaakwerkzaamheden volop aan de gang zijn. Deze vergrote activiteit van de leukocyt zou wel eens een verklaring kunnen zijn van de ontgiftigingsreactie bij sommige mensen. Wat in het gestolde bloed opvalt, is dat de dichte wolkenformaties aardig geslonken zijn. De vrije radicalen zijn afgenomen. Als we het beeld van 3 weken geleden naast dit beeld zetten, kunt u duidelijk het verschil zien. Conclusie: na 3 weken EMX met EM-voeding en weglaten van dood voedsel is de afname van vrije radicalen opvallend. De macrofagenactiviteit is enorm toegenomen, waardoor een begin gemaakt wordt met het wegwerken van ziekmakende stoffen. Een gevaarlijke weg naar degeneratieve processen wordt hierdoor afgesloten en een nieuwe weg naar een betere gezondheid wordt geopend. Zoologist and bacteriologist Professor Dr. Gunther Enderlein
has developed the examination of native blood in the dark field microscope. This particular microscopic method enables an observation of microorganisms existing in the live blood that has been detected and described by Enderlein. This procedure provides exact evidence of the composition of the blood, especially the condition of the leukocytes, the erythrocytes, the plasma and the microbes that exist in it. The examination of native blood in the dark field microscope is very well suited to make an exact and early diagnosis on the basis of the changes in the blood that precede the disease. With this method, the disease can be recognized in its early stages and treated accordingly. We want to show you the effect of EMX on the structure and function of human blood. Using the dark field method, blood cells are made visible, and with the phase contrast technique, even transparent structures like fungi can be seen in live blood. Thirdly, we will see coagulated blood, in which free radicals can be observed. First of all, we can see the blood of a woman who has used EM products in combination with a supportive dose of EMX for 2 years. In this picture, the erythrocytes are completely detached and the blood has an open structure. Transport of oxygen to the organ cells is free. Waste products from the organs are immediately removed. There is no blockage and the blood flows freely. There's no need for the heart to produce at high pressure to reach all parts of the body. Oxygen, nutrition, hormones, vitamins and minerals quickly reach their destination, the organs. Compensatory high blood pressure does not occur. This is what blood should look like. The patients we attend to have complaints that cannot be treated by regular medical science. By applying some ordinary basic rules for health, many problems simply disappear. In general, modern man eats too much protein, too many fats, carbohydrates, and, on top of that, dead food, for example refined sugar, which cause large amounts of waste products. As we grow older, the enzymatic process decreases, and because of that, our need for healthy food increases. Actually, in Holland, nobody has blood as clean as we have seen in the previous picture. Would this volunteer be an exception to the rule? We'll see. This is the blood of a 65-year-old man who feels vigorous and has little to no complaints. Our expectations prove to be true. In this dark field image, erythrocytes agglutinate. This leaves the door open for the development of common ailments such as heart diseases, hypertension, arteriosclerosis, diabetes, rheumatism and cancer, depending of course on genetic predisposition. Any layman can see that this is an unhealthy situation. Still, this person functions 100% and feels healthy. Therefore, this is a treacherous situation. Not surprisingly, heart disease is still the #1 cause of death in Holland. Almost everybody has blood like this. The white dots are food particles that circulate freely. The lemon-shaped erythrocytes indicate that there is not enough enzymatic conversion of proteins to amino acids. The leukocyte in this picture shows little activity, both on the inside and out. This indicates a reduced performance. By means of the phase contrast method, we will have a look at the contamination and the microorganisms. The white dots are Candida fungi. Black lines indicate contamination. The poisoning mechanisms of the leukocytes are behind in clearing. At the bottom in this picture, we can see empty or ghost cells. Parasites have feasted on them. There is a greater breakdown of the blood. Therefore, the bone marrow must work harder to compensate. The energy needed for this is lost, and the result is that you can get tired more easily. In this coagulated blood drop, we see the free radicals as white spots. The more free radicals there are,
the more the organism is inclined towards degenerative processes. In this picture, the surface contains quite a few oxidative materials. We take blood for the second time. 10 minutes ago, the patient drank 40 milliliters of EMX, and we shall now see the result when using the dark field and phase contrast methods. We see the same blood again. The erythrocytes are much more lively. The cells repel each other because they found their electric potential again. The blood is open. In this phase contrast picture, the spaces between the cells are cleaner. The candida has disappeared. It's also very important that the inner of the leukocyte shows more activity. It moves beautifully. And the conclusion of all this is that EMX increases the activity and functioning of both erythrocytes and leukocytes. At this point, we want to demonstrate the effect of EMX on acupuncture points. When measuring the acupuncture point that tells us something about protein synthesis, you will see the meter running up to 60. EMX is then placed in the medicine holder, which is electrically connected to a patient. When we measure again, we see that the meter has run down from 60 to 50, an improvement by 10 points. The explanation of the decreased measurements lies in the fact that EMX improves protein synthesis in that particular acupuncture point, so that the organism will encounter fewer problems of the oxidative processes. This also means that at a score of 60 points, the organism has much more difficulty in producing all the functional proteins than should be necessary, in which case you waste energy, which is harmful for your vitality. After 3 weeks, we test the blood again. Meanwhile, the patient, who was free of complaints, has radically changed his dietary pattern, uses no alcohol, no refined sugar, but is still a smoker, eats EM-produced vegetables and uses 20 milliliters EMX twice a day. In the first instance, there appears to be more activity in the erythrocytes, but in other areas the blood seems to have deteriorated. Depoisoning from the organ cells to the blood and lymph system has probably started. Not until the body is completely free of toxic material will the blood improve as well. At this stage, it is interesting to observe the activity of the leukocyte. Using the phase contrast method, we can see it better. At the bottom of the picture on the left hand, you can see the leukocyte. It's very active and is slowly crawling out of the display. This indicates that they are engaged in cleaning up extensively. This enlarged activity of the leukocyte could explain the flare-up in some people. What we notice in the coagulated blood is that the dense clouds have rather dwindled down. The number of free radicals has shrunk. When we compare this picture to that of 3 weeks ago, you can clearly see the difference. Conclusion. After 3 weeks of EMX and EM food, plus the omission of dead food, the decrease in free radicals can be called striking. The macrophage activity has grown enormously, which has started clearing away pathogenic elements. A dangerous route to degenerative processes has now been blocked, and a new road to a better health is being opened.